Hoor je aan zakjes? Mama. Je moet opstaan en loopspeel. Ja, mama. Loopspeel. Dat is dit. Ik was hier nog steeds Mama dan nog dat? Ah, zijn. Zo mama, mama zit tong. Wat zit toch? Als mama die kop op mijn pa die kop. Ik is ook die kop. Die twee koppen weer beter gezien. Mama, luister. Maar waar maak je dit in aan zakjes stil? Ik zoek kop van haar, mama. Mama, dan heb ik mama. Hang ze die mensen wat, mijn zuster. Al koekie in jouw kamer. Mama, Des niks niet. Des niks niet. Mama. Wat is het? Mama, ik maar zus met mama. Nee, dat is niet nodig. Oké, mama. Al koekie in jouw kamer. Dis my eens. Wie gaan mij zeggen? Ik wil binnen mij. Binnen mijn kamer. Wie gaan mij zeggen? Wie gaan mij zeggen? Wie gaan mij zeggen? Wie gaan mij zeggen? Ik ook in mijn kamer. Wie gaan mij zeggen? Als dan jou arm, zoals een ijstervark. Wie gaan jou zeggen? Wie gaan jou zeggen? Die scholen maak, dinsdag op, jou haren staan zoals een ijstervark. Wie gaan jou zeggen? Wie gaan jou zeggen? Wie gaat van mij zeggen? Ik, mama. Wie gaat van mij zeggen? Als ik in mijn kamer kook, is mij is die. Op hoeveel het ik nou die stoof gedraaid? Mama, dit is ik. Ja, zeg. Mijn job! Ik was de enigste vrouw wat binnen mijn kamer kook, bak, brei, was. Ik was in mijn bedden goed. Wacht. Hoor je aan, zakje? Hoor je. Ga naar jullie zijn oma toe. En dan, mama? Als jullie zijn oma. Ik vraag je 200 rand. Wat ze nog van. Weet ik van Jan Vanner af van mijn schuld. Zeg van, I need it immediately. I need it 200. Zo mama weer ijsbier. Nee, ik zoek ijsbier. Ik drink voetenbier. Voetenbier. Ik zie nog zo'n vrouw wat. Kijk, mijn stoof is boek aan mijn kop. Die vleesrekers binnen mijn kamer. Alles gebier binnen mijn kamer. Hou op, laat alles op een wijsgebier. Nee, kom leer jullie.
Als die kop gaar is met je uit. Als die kop gaar is met je uit. Ja, als die kop gaar is met je uit. Yes, bekommer. Mijn chopper is in mijn oon. Jy's bekommerd oor my. Wat in my kamer kook. My chopper is in 'n idol. Moenie bekommerd wees oor my. Wat in my kamer kook bakbrein. Bly jy in jou baan en reël in jou huis. Reël in jou property. Jullie Noord-Kaap op die plaas is maak ons so. Ons sit ons stoof hier boek aan ons koppe. Ek sit my Davy hier boek aan my kop. En I thank you.